Geert. Ja. Het weekend begon echt in Hosanna. Maries. Michael de Leeuw. 38 jaar, hè? Goudhandje. Zeker, maar het weekend eindigen in mineur. Ah, jongens, nou, als ze opbouwen, kom op, Cees. Ja, dan kun je beter zo opbouwen als Cambuur-icoon Johan Grote. Die legt zo'n 40 meter op het trapdas. En lid hij nou iets gast wezen. Hij zit om tafel, Johan Grote en naast hem Andor Faber. Topteam. Topteam, toch? Ja. Hoe heegt die Johan Grote eens op die listje van helden van Cambuur? In de afdeling nostalgie staat hij op minimaal 3. Minimaal 3 Met Gerry Schouwenaar en Oscar Zijlstra. op tafel. Robin Veldman had een valse start als trainer van SC Heerenveen. En Cambuur wint in een bomvol kooistadion de topper Tjin de Graafschap. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Daar staan we dan. Is het een balkje? Ja! Remco Balk! Maar nou, hoe kan hier Heerenveen komen? Oh, Seboui is het een mogelijkheid? Voorzet, Ibrahim El Kadiri komt voor, wat een redding! Nee, geen redding van Thijs Jansen. Ik zou zeggen, hij pakt hem. Ja, Thierry Hilterman is een spits en is koelbloedig. Het is hier 0 van FC Utrecht, de vloeiende aanval van FC Utrecht. We gaan van 0 naar de 100%. Maar het schot, nee, vastzet, doelpunt, ja! Doelpunt van FC Utrecht. Doet schot in de vierhoek, ja! Hij gaat erin! Een blunder voor de keeper van Thijs Wiegers. En het is de 3-12 voor Cambuur. Ja, en hier aan tafel Geert van Thun, Andor Faber en Johan Grote. Welkom, Johan. Do Hest, hoeveel wedstrijden spelen bij Cambuur? Ja, Geerde heeft ze keurig nagekeken. Geert? Er is een bron die zei 360 transfernieuws. En er is een andere bron, er is een artikel wat ik over Johan lezen heb. Die zei 372. En 372 hij heeft zelf wedstrijden. iets uit van 387. Nou, rond het af 375. Ik 375. vind het nogal wat, hoor. Dat is een heel soort. Ja, dat ben meer dan 22.000 minuten, wist dat? Ja, dat is echt net een leeuwen. Echt, Geert, heb je daar Ik gezocht? ook dacht. Het uitrekenen, denk ik. Keurig. Nou, dan moeten we de vraagtekens Ja, bij zetten. ja, ja. Maar goed, Dowied is natuurlijk actief, Johan, in de jaren 70, 80 bij SC Cambuur. Ja, safvolle wedstrijden, dan wollen, dat kan ik me intinken. De meesten echt graag in die tijd met daar op een foto. Ja, Af en toe, toch? af en toe. Af en toe. Af en toe is het. Maar Geert, daar heeft 0 wedstrijden spelen in het betellen voetbal. Maar daar heeft wel 260 afleveringen mooi in een sportcast. En meestal willen ek met die op de foto. Even zien, kan je dan eens? Dit is hem, met Dennis van der Vee. Ja, en wat is de tekst? Mijn leven is compleet. Op de foto met Geert van Thun. Afgelopen vrijdag, ja. Ja, Ja, maar geweldig. dan zit je rond tafel alsof het de normaalste zaak van de wereld is, Geert. Ja? 2 vingers in de neus. 2 vingers in de Het neus? gebeurt wel eens vaker, moet ik zeggen. Ja. Oké, ja. oké. Nou ja, goed. En ik weiger dat ook bijna nooit. Want het streelt toch het ego, hè? Ja, zeker. Op mijn Zeker. leeftijd. Ik stelde die vrienden nog de vraag en dan kwam ze net heel uit. Waar is die grootste Cambuurheld? Ja. En toen zei dit van eerst is het Jan Bruin, Ja. mijn vastsprong. En even Letter. Ja, toen kwam Stalmooi, Sander van der Heij. Ik denk, shit, ja, Sander is ook wel groot, hè? Maar hij is ook groot. Ja. En hij, is Johan eigenlijk, hij was eigenlijk in het team dat ik als supporter op de tribune stond. Ik ben een verslaggever, ik ben nog helemaal niks. Wij gingen vanuit mijn naam en eerst uit Sint-Jacob en later uit mijn naam gingen wij naar het Cambuurstadion. En dan zien we helemaal legendarische wedstrijden spelen. Het in DS79. En ja, weet je, dat zit in je kop, man. En hij daar in het centrum van die verdediging met Gerry Schouwenaar. Schitterend duo. Maar schets het, Geert, want dan had het nou over een tiert. Toen wie er nog niet in sprake van dat ik de wijze zo. Wat voor spelen we, Johan? Johan, wie een spijkerharde centrale verdediger. Die niet te benauwd was om in te stappen. Die een hele goede lange paas had. De crosspaas als specialiteit. Even niet mijn herinnering. Maar hij moet maar Klopt, afvallen. ja. En dat is, ja. Een beetje de Brian Nieling van die tiert? Ja, Ja. ik zie wel veel. Ja, Alleen zien we wel, wat hij zien is we? linksbenig en ik was rechtsbenig. Dat was rechtsbenig, maar ja. Ja. Oh, telefoon, Oh. telefoon. Nu al? Ja, we hebben al telefoon. Nou, hallo, met wie heb ik het genoegen? Goedemiddag, je spreekt met Jan Bruin. Oh, dit is Jan Bruin. Ja, Jan Bruin die komt even verhalen hellen natuurlijk. Oh, Want jee. Jan, want dan was het heel graag weten natuurlijk. Waarom was nou net meer de meest populaire speler van Geert?
Ja, ik moet natuurlijk even met Geert praten, want dit kan natuurlijk niet. Nee, maar ik denk Arjen wel dat ik weet hoe dit komt, hoor. Nou, Dat vertel. denk ik wel. Nou, ik heb er nou even over na zitten denken, maar eerst even over Sander. Sander is natuurlijk een fenomeen, was een fantastische voetballer. Maar ik denk, kijk, Sander heeft natuurlijk best wel veel geld verdiend met voetbal. Hij heeft escape rooms, hij heeft een beachclub. Hij heeft natuurlijk behoorlijk geld. Dus ik denk nadat Geert dat verteld heeft in de voorbeschouwing, dat Sander hem even een berichtje gestuurd heeft en hem gewoon omgekocht heeft. Anders zou ik niet weten waarom Geert in één keer veranderd is Matchfixing bij de Sportcast. Ja, maar Jan, eigenlijk is het echt weer heel eenvoudig. Want ik kreeg de vraag volstrekt onverwachts. Zo had ik iedere vraag van Arjen de Boer en de Iepening onverwachts krijg. En dan wist de eerste die het bij me boven komt. En de eerste gedachte is toch heel vaak de juiste. Soms wel, ja, soms wel. Nee, maar ik bel natuurlijk even om Geert even te steunen. Want Geert heeft gewoon gelijk. Sander was de beste voetballer. Johan Abma vind ik Mr. Cambuur. En als Johan Grote en ik daarachter komen met nog vele anderen, dan zijn wij daar al trots op. Want Johan is net als mij. Onze beste kwaliteit was mentaliteit. En Johan heeft mij trouwens nog zo'n beetje ontdekt op Ameland. Ja, mooi hè? Op Ameland? Ja, op Ameland. Vertel eens, hoe ging dat dan, Blijf er Johan? even bij. Ja, wij waren daar met de FVC 1A. En toen kwam ik Jan tegen een avond van tevoren. En hij Aan de bar? Nee, op een fiets. Hij vloog er langs en toen viel hij bijna om. Maar de volgende dag speelden we tegen Amelandia. Ja. En volgens mij had Jan wel een biertje gehad. Maar de volgende dag schopt hij er gewoon 6 in. Ik zei, wat doe jij hier bij Amelandia? Ik zei, jij moet maar naar FVC. En nou, had hij wel oren naar. Maar toen kwam zijn oom en die zei, ja, dan kun je ook wel oefenwedstrijd bij Cambuur gaan spelen. En zo is Jan bij Cambuur terechtgekomen. Ja, geweldig. Ja, geweldig. Mooi Dat verhaal. is wel leuk, Jan, hè? Ameland. Ja, dat was prachtig. Ja, ik zou dus eerst ook naar FCC. En alleen, dat was niet mijn oom, maar was een oud leraar van mij, Ime Breiker. En die kende de oud-voorzitter van Cambuur. En die had geregeld 1 keer mee mocht trainen bij Cambuur. En toen moest ik natuurlijk FC afzeggen, want toen kreeg ik de kans om bij Cambuur te spelen. Maar eigenlijk heeft Johan mij dus wel ontdekt, inderdaad. Ja. Mooi. Dus dat is mijn held. Hè? Johan is mijn held. Jij ook voor mij, Jan. Ja, prachtig. Maar hey Jan, nog even een ding wat ik heb vorige week echt verteld. Die eerste doelpunt in de eredivisie voor Cambuur, die zie je toch in de leader van Studio Sport? Ja, dat klopt. Er zijn allemaal grote namen in. En Stoikov en ik weet niet, Romario voor mij, ik weet niet meer tussen wie. Maar dat heb ik nog wel ergens op band staan. Dat klopt, ja. Dat was wel grappig toen, ja. Dus, was volgens mij in de wedstrijd tegen Go Ahead Eagles. ja, maar dat klopt. Maar dat komt ook omdat ik denk, het leek wel, ik was natuurlijk zo verbaasd, het leek wel ook onder de druk zat. Want ik had een paar ogen in de kop staan. Dus ik was zo blij met dat doelpunt. En ik had het natuurlijk zelf nooit verwacht. Dus dat was meer, denk ik, de manier hoe ik dat vierde, denk ik, of zo. Ik weet Ja, het op die niet, manier. maar, Hier staat toen al die shuffle al, of niet? Nee, die shuffle kwam Toen pas nog niet, hè? later. Die kwam letter. Nee. Hey, dan nog één laatste vraag, Jan. Wat wordt het van je Cambuur? Wordt het play-offs of wordt het definitief tweede plak? Wat denk je? Nou, ik denk dat ik heb onze Messias Henk heel hoog zitten. En ik denk dat hij het voor elkaar krijgt. Ik ken hem ondertussen. En ik denk de jongens op dit moment zitten in de flow. Zitten steeds dichterbij. Gisteravond wel even gebaald van het doelpuntje van Den Haag. Maar Penalty. al met al heeft hij dit kunstje wel vaker geflikt. Dus ik geloof wel in directe promotie. Jan, Nou, jij mooi. bent scout. Zorg jij ervoor dat er volgend jaar dan wat eredivisiewaardige spelers op het veld staan? Dan wel. Dan kun je me daarop aanspreken. Oké. Scouters. Ja, oké. Dankjewel Jan. Dat is even natuurlijk gewoon komen worden. Ja, er zijn scoutersprutsen. En vroeger, toen Johan en ik nog iets jonger waren, dan gingen we geregeld naar voetbalwedstrijden, amateurvoetbal. En we zijn dan een keer bij Volendam Westmarsin toe aan. En geweldig zit eten op de dijk, heel gezellig. En toen zeiden we, maar waar komen we eigenlijk voor? Weet je waar wij voor kwamen? Nou, Van de fan. Mickey van de Ven. Ja, Nick van de Ven. Ja. Hij zei, daar maar eens even op letten. Die kan er Nicky wat van, van de hoor. Ven. Ja. Ja. Nou ja, hij heeft wel gelijk. Hij heeft er wel zicht op. Jan Bruin het Johan dus ontdekt, maar eigenlijk het Johan dus Mickey van de Ven ook ontdekt. Hij had hem op Netflix. Ah, ja, maar Maar we moeten eerlijk zeggen, we hebben hier net de enige scouts die van Mickey van de Ven kwam.
weet je, zo loop je wel eens tegen jongens aan. Ja, ik weet trouwens dat uit... want ik wie Ouder de Vreed, ik in het stadion, kreeg als Jim. Ja. Bij Cambuur in de Graafschap. En En dan niks over televisie. dat is iets voor televisie. Maar er wie een zij-scouts, heb ik begrepen, van Benjamin Pauwels. Ja. Zij-scouts. Nou, dan had hem goed snel in. Zeker. Jongens, we gaan naar de stellingen. En Johan, je moet erop antwoorden. Ja, en je echt? kinderen ek op waar we omkomen. Ja. Maar de eerste is voor Andor. Daar komt hij, Andor. Ja. Bert van der Brink verdient een stadionverbod. Nee. Johan, ik denk, ben een keer in te horen kan. Geert, Ja. Michael de Leeuw is zien vorstelijke salaris meer als wurg. Ja, natuurlijk. Door dit doelpunt wel, ja. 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 Johan, Henk de Jong is de allerbeste trainer die het Cambuur ooit hoorn heeft. Oei. Ja, dit wordt een geweten. Ja, dit is voor mij lastig. Ja, maar ja, goed. Ik kan nooit zijn dat het net lastig Maar de wordt. mooiste op waarom komen ze... Ja, ik kom er wel over even weer op. maar Ja, we oké, willen maar je wel moet een wel, antwoord. wel Ik antwoord, geef je ook wel een antwoord op. Ja, oké. Maar nou eerst Nee, ja of eerst nee, is ja of Cees? nee? Nu nee. Nee. Oké. Oké. Dan Andor. Ik Het denk opbouwen, ik denk dat ik het wel weet. Maar toen maar. het opbouwen van achteruit bij Heerenveen is lachwekkend. Juiste Wojaatje in Utrecht. Ja. Geert, Robin Veldman, maar de hand dichtkniepen dat Heerenveen nou al 21 punten had. Nee, zo erg is het niet. Let op Veldman, jongens. Die krijgt die boel nog dit seizoen aan de gang. Oké. Ik heb het al zijn. Het DNA is terug bij Heerenveen. Hij moet nog even smeden. Hij constateert precies, hij leidt de vinger op zere plek. Geen team. Hij weet precies wat hij doen moet. Oké. Let op, komt goed. Ik ga nog een instelling van Johan. Ik ben onder de indruk van het spul van Cambuur. Nee. Nee. Maar wat moet er beter dan? Nou, ik vind dat ze nu langzamerhand wel in een flow komen. Kijk, in het begin ook heb ik wel eens gezegd van... wie kampioen wordt, is kampioen van de armoede. Want dat vond ik ook van Volendam. Want nu wordt Volendam geroemd. Maar die hebben ook veel nieuwe jongens gehaald. En dat geldt ook voor Cambuur. De poppetjes moeten eerst eigenlijk in elkaar vallen. En dat vind ik nu wel van Cambuur. Dus de manier van spelen nu, ja, dat reikt voor mij naar de tweede plek. Promotie. Maar goed, Cambuur moet toch elk jaar op een nij beginnen? Want ja, dat zie je tak op seizoen ook wel weer zien. Van als Pauwels voortgaat, misschien gaat die keeper wel voort. Nieling zit in de belangstelling. Mercerek in Italië. Plus alle jongens waarvan de contracten net van verlengd worden. Cambuur begint om eens elk jaar op een nij. Ja, maar goed. Weet je, dat is nu inherent aan de eerste divisie voetbal. Maar net wat Jan ook zegt van volgend jaar, als ze promoveren, moet er toch een goede basis komen. Kijk, en ik vind dat ze momenteel wel een hele goede mix hebben met ervaren jongens, aankomend talent en jonge jongens. En dan noem ik bijvoorbeeld Narti, die ken ik al vanaf zijn 11e, 12e. Dus er zit een goede mix in momenteel. Die is ex-scout? En er zitten ook... Nee, die ken ik vanuit omdat Bjarne Zorgdager 10 jaar bij mij gewoond heeft. Die zit bij onder 21. Maar dan volg je de jongens. En ja, er zitten nu ook wel... Cambuur heeft momenteel een goede jeugdopleiding. En dat vind ik ook een kwaliteit. Ja. Dat Maar is in het verleden. Nog even hoe deze competitie. Want hoe realistisch is plak 12? Want ook zei het dus van... Ja, dat kind, Jan Bruin zei het. Ja, maar ik vind dat ook, als je kijkt naar momenteel, wie steekt er bovenuit? Als je naar het begin kijkt, Cambuur verliezen van Top Os. Top Os staat 12e? Ja, Ja, en minder. En nog lager. Ja. Kijk, en langzamerhand zie je dus wel de contouren in de manier van voetbal. In het begin was het, er wordt nu ook wel beter opgebouwd als in het begin. Ja. Kijk, en waar leg je de verantwoording? Speel je diep en je gaat altijd voor de tweede bal. Dat is ook een kwaliteit. Of ga je net als Heerenveen opbouwen en balverlies leiden en waardoor je op achterstand komt. Realisme is heel belangrijk. En ik denk dat Cambuur momenteel heel realistisch voetbal speelt. Plak 2 is dus wel degelijk Ja, realistisch. Maar vind het wel. gelukkig zit onze huiseconometrist naast die. Want dan hoor je het wandelen met big data. En dan heb ik het verzeld door Andor Faber. Ja, Andor, Opta is er niks bij, vergeleken bij die. Hast er nog een update over die wonderbaarlijke fascistingsmethode? Oftewel, binnen nog verschoings in de gemiddelden. Een Iertskok is er gaande in de Even gemiddeldes. uitlezen wat die methode ik er weer is. Ja, mijn methode is, dat hebben we Wat vorige minder week... ingewikkeld. Dat is trouwens ook een Sjoggesvraag. Als het wat minder ingewikkeld Minder is. ingewikkeld. Ik zal mijn best doen. Wij rekken je uit
hoe zwier de... Wij, do. Oh ja, ik, de huiseconomiotrist dingetje. Econometrist. Rek en je uit. Hoe zwier de tjinstanders gemiddeld binnen die de clubs nog hebben? Die het strierden om plak 2. Ik ben ruksigloos de graafschapskrast van die list. Dat net met mij een plak 2. Dus er bleven 4 teams hoor. Dat is wel een hele stap, dit. Ja, zeker. Maar dan maakt het goed wel natuurlijk. Vorige week constateerden wij, mijn zoon, dat Excelsior 4 wij het makkelijkste programma Het hier. makkelijkste programma. 12,86, wie de gemiddelde tjinstander van hun, die op het 12e, nou, ze is maar tretje in de plak. Maar Excelsior had van de promotiekandidaten het zwiste programma. In één keer van het In één makkelijkste keer van- naar het zwiste. Ja, naar het Hoe zwiste. is dat mogelijk? Ja, nou ja, omdat ze dus tjinstanders treffen die het dan nou wat heger staan als vorige week. Er is natuurlijk weer wat verinwest het volgende weekend. Concreet, als we naar Cambuur joggen, die hebben een resterend programma wat makkelijker is als verliezen weken. Dat is logisch, want ze moesten in de graafschap, die is die heeg. Dus Cambuur het nou van de promotiekandidaten het ene makkelijkste programma. Oh, Dordrecht had het makkelijkste programma, tot 12,67. Cambuur 12,33. ADO 12,17. En Excelsior 11,83. Johan, begrijpelijk, wat vinden jullie jongens van deze rekkenmethode van Andor Faber? Heb ik vorige week de term dagkoers in de mond nam of niet? Ik weet dat niet meer, maar... Dat is een wielerkoers, hè? De dagkoers. Kevin, je wat mooi jongens. Ik zie dit nooit ik kan straks nooit betekenen. Ik vind dit fantastisch. Het slaat helemaal nergens op, maar ik vind het echt fantastisch. Nou goed, ja, maar de kinderen weer al je verschoningen niet wijzen. Ja. Ik stel Nou voor, ja, hij Wieke weer, dan Nee, binnen we Wieke nee. weer. Ja, maar als je dan even kijkt, hè, Volendam heeft veel ervaring in het team. Cambuur heeft veel ervaring in het team. Ja. Ik En vind dat Johan? ADO heeft ook heel veel jonge honden. En dat zie je dus momenteel ook. Dus, en Dordrecht is sowieso een heel jong elftal. Ja, maar wel Hoe heel gaan- talentvol, Johan. Want Johan... Maar hoe gaan die straks met die druk om Ja. als het erop aankomt? Ja. Ik denk dat Cambuur daardoor al in het voordeel is. En de hashtag nog de bank, die bij Cambuur uitermate goed bezet is. Dat hebben we Oude Vreeds, jongen. Want waar scoorde de winnende? Michael Ja. de Leeuw. Zullen we even jaren naar Michael de Leeuw? Ik heb altijd gevoeld om een stadion tot ontploffing te brengen. En dat is me wel aardig vaak gelukt in mijn carrière. En zeker ook op belangrijke momenten. De laatste jaren iets minder. Maar goed, dit was wel een belangrijk moment. En dat is wel lekker voor mezelf. En ik denk voor iedereen die Cambuur een warm hart toedraagt. Want dit was gewoon een hele belangrijke om te winnen. Wij wisten ook, de verliezer haakt gewoon min of meer af. Want dan wordt het gat te groot. En vandaar dat het wel extra lekker is dat wij met 3 punten staan. Nou, dat kunnen we zeggen. Jereveen zit er dus, of Cambuur zit er dus nog gewoon bij. Wel spietig dat ADO dan echt wint. Hè? In extremis, een strafskop Ja. in minuut 92. Ja. Ja, maar dat bleut ik wel mooi toch? Dan hij een soort van prooiwertje op matten. Hyundai had je bedenken dat het 2 maaien ADO Den Haag Cambuur is. Dus dat is natuurlijk wel het zo'n prachtige ontknoping waar ze kennen. En voor Cambuur is het mooi dat inderdaad nota bene Michael de Leeuw de winnende maakt. Want ja, dat sjuggen de meesten van de boetenkant net. Maar die spelers, De Leeuw, Kieftenbel, Diemers, die zijn zo belangrijk voor Henk de Jong in de groep onder controle houden. En ja, dat soort jongens die haal je nodig, die ontbrutsende varen hier bij Cambuur. En die jongens die litten op het veld, op Diemers, de meerwaarde misschien net al iets, maar die zijn zo belangrijk. Dus ik denk dat Cambuur er voor volgend seizoen echt naar Sjem had. Want Kieftenbelt en De Leeuw rennen uit het contract. Diemers, Kim Voort, als Cambuur net promoveert. Ja, dat is juist maar bij ervaring is cruciaal. Is dat zo, Johan? Is ervaring echt heel erg belangrijk? Ja, zonder meer, vind ik wel. En daarom schat ik ook Cambuur bij de eerste 2 in. Omdat zij er heel veel ervaring mee. Kijk maar naar Volendam. Volendam wordt ook steeds geroemd. Maar die hebben ook een goede mix. Die hebben Ja, maar die heeft vooral heel veel Maar- doelpunten. Ja, Veerman maar en ook Muren. ervaring. Kijk, en ik ga ook wel naar training. En dan zie ik ook de rol van de routiniers richting jonge jongens. En het coachen, het aancoachen. Dat zie je Diemers in het veld doen. Als je goed oplet, dan coacht hij ook de jongens. Ja. En als ze daarvoor openstaan, vind ik dat het verlengstuk ook van Henk. Als het de jonge jongens. opmerkelijke wissel in de wedstrijd in Dordrecht kwam Kieftenbelt erin. Hè? Het eerste wat hij doet is een bikkelhut blok zetten op het middenveld tot hier. Dat is wat hij zei eigenlijk. Daar waren ze nodig. Boom.
Waarin zit zijn schouder gewoon in. Hij draait de moment, er niks aan de hand. En die vent leidt. Wees dat, hè? Dat Ja. zo belangrijk. Maar ik die jonge jongens, bijvoorbeeld een Brian Nieling. Wat vies je van Brian Nieling? Want die komt werkelijk alles voor daar achterin. Hè? Ja, Ik denk dat je wel eens als je een arm met wedroer hem in gooit, dan kopt hij die ik nog voort. ja ik ben wel heel gecharmeerd van hem. Weet je, sterk in duels, aanvallend, zowel verdedigen. Kopduels, aanvallend, verdedigen. Hij heeft een fantastische crossbal. Ja. En ja, misschien zijn eerste meters, daar kunnen we het over hebben. Maar goed, wat zet je naast zo'n jongen neer, zeg ik dan altijd maar. Hè? Zet je daar snelheid neer of zet je daar ook hetzelfde type neer? Ik vind wel, hij Maar maakt... ik vind dat ze wel... daar kunnen ze een hoop plezier van hebben. Hij is nog maar jong, hè? Ja, zeker. zeer Maar er is jong. ook al interesse voor hem. Ja, ik Ja. vind wel, hij maakt zich positioneel nog wel verbeteren. Want het is juist als de 10 goals in Volendam in voor je besjust. Ja. Ja, daar liet hij hem wel heel makkelijk uit zijn Ja. positie lokken. Zeg maar. Dus daar o- moet hij wel... Het overkomt hem dan, ja. Ja. Maar goed, hij zal ook van zijn fouten Ja. leren. Ja. En daardoor wordt hij ook steeds beter, denk ik. Ja, hij heeft goede jongens om hem heen. En met Henk, die coacht hem daar ook in. En je ziet er op de training ook dat ze daar heel veel mee bezig zijn. En langzamerhand zie je Cambuur ook echt stappen maken. En daarom, ja, ik schat er sowieso bij de eerste 2. En wat ook heel belangrijk is dat Pauwels was een sensatie. Hij is hartstikke jong. Dan weet je, daar komt een dip. Ja, En die heb ik gewoon. Maar hij is de dip nou te boven. Hij is op het juiste moment, in vorm. komt hij die topvorm weer. Doelpuntje bij Jong België, verliezen Jong weekend. België, Dat helpt hartstikke ook mooi. natuurlijk. Ja, Ja. maar dat mag ook, hè. Ik was ook 18 en ik maak ook, toen ik in de eerste zat, en dan maak je ook fouten. En van je fouten moet je leren. En langzamerhand word je een stabiele factor. En dat zie je ook bij hem. En hij is natuurlijk als linkerspits, want ik vind alle linkerspitsen eigenlijk heel grillig. En hij is hartstikke grillig. Ja. En dan mag hij ook dit doen. Ja. Hè, want op een gegeven moment was het net wat jij zegt, Hosanna. En dan in één keer hoor ik heel veel negatieve Kan er berichten niks meer over. Maar hij is het voetbal niet verleerd. Ben je gek? Het zit hem even tegen. Ja, dat en met de komt chinstanders werd het 100% vaak, hè? weer. Ja, tuurlijk. En die krijg je dubbele dekking. Ze gaan dubbel. Ja, en dat is zo. Als je nou weer de rechtsbuiten van Feyenoord, die werd meteen door Eagles gedubbeld. Ja. En toch doet hij het. Ja, En dat weet doen ik ze nog ook aan wel. de andere kant. Precies zo. Maar toch dat heb je geldt ook eigenlijk, voor het Johan, joch. wist het bij mijn eerste Cambuur heeft eigenlijk maar 3 echte voetballers. Dat is Diemers, is een echte voetballer. Dat is Pauwels. En Galvez, die linksback. Zo. Die is goed, hè? Ja, topper. Ja. Maar goed, ik denk Of doe ik dan de rest te kwaad? Want de rest is Ja, eigenlijk... dat vind ik Ik wel. vind Nati is ook een voetballer. Alleen nog Nati is ook nog jong. Die moet ik nog volle leren. Ja. Maar dat is wel Eens. iemand die dat echt ken. Ja, vind ik ook. Ik ben wel gecharmeerd van Natti. Kijk, en als ik zie hoe hij in de jeugdopleiding was... maar hij heeft heel snel stappen gemaakt. Vind ik hem echt top. Hij moet leren naar wat hurden worden. Ja, maar dat komt wel. Hij heeft een goed lichaam. Ja. Hij heeft een goede lengte. Sterk. Hij is niet traag. In principe heeft hij alles om een goede middenvelder te worden. Nou moet hij nog beslissend worden. Met goals en ja, assists. maar ja, goed. Hij prikte er toen zo'n lucky goal in. Dus hij was los. Zo is het. Heerenveen trouwens, die verleer met 2-0 van FC Utrecht. En dat wie allemaal jou een teleurstellend debuut van Robin Veldman. Ik denk niet dat het om mij moet gaan. Dit is gewoon een teleurstellende nederlaag. En, ik ben onderdeel van het hele traject sinds een paar dagen. Dus de invloed die we konden hebben, ja, daar zijn we mee bezig geweest. Ik denk niet dat het om mij moet gaan omdat ik hier verlies. Wij verliezen hier als club, als selectie, als staf. Ja, en we gaan naar huis evalueren en we gaan weer door. Ja, hij maakt het op die een hele positieve indruk. hè? Ik ben ervan overtuigd. Dit is de juiste man op de juiste plaats. En waarom bist je zo uitjoe? Want de beste man kan net over. ja, ik mag natuurlijk niet meer het woord onderbuik nemen. Want Nou, dat mag voor deze keer maar. het is mijn messcherpe intuïtie die mij dit vertelt. Ja. Ja, dit is goed. En hij moet die bruggen erbij houden. En hij moet Joey van den Berg er ook bij zetten. Maar denk je toch net dat hij eerlijk zijn misschien wel een beetje schrokken is van het niveau? Ouder een snaantje. Nou ja, maar ik zit hier eruit te zetten. Dan denk ik, ja, hier was je als trainer die vrolijk van. En die hele opbouw van achteruit, hoe dat is het denk nou ik toch mogelijk? Ja, dat is een trend in het Joeduistige voetbal, Johan. Want vroeger wie toch gewoon zaak van, Ja, is sure. er een doeltrap, dan gaat die keeper erachter staan, die neemt een oor in Ja. en die rost die bal gewoon 40 meter naar voren daar. Precies. En als de keeper toevallig een beetje pijntje heeft, dan kwam Johan Grote en dan roste die En bal dan die voor. Klaar. Maar Tjim Burg, En als de keeper een goede trap heeft, dan legt hij hem ook nog neer waar hij hem hebben wil. Juist. ja,
Maar En als hij Tjeerwurg, dat niet kan, dan probeerde ik het wel voor hem. maar Tjeerwurg, dan gaat Noppert, die gaat 5 meter naar rechts. Dan gaat Hopland achter die bal stingen. Die houdt die bal on Noppert. En Noppert heeft dan zoiets, en nu dan? Ik vind het geen gezicht. En net 1, net 2, net 3 keer. Nee, echt wees er, meerdere keren. jongen, Maar weet je, sorry Geert, Ja, nee, maar ga je als je dan ook gisteren kijkt, ik ben een Feyenoord-fan, maar als je dan wel een Reuters ziet, hè, ze spelen eigenlijk voor plek 2, nu komt in zicht, maar minimaal plek 3. Ja. En dan zie ik een keeper in dezelfde structuur opbouwen en die wachten bijna een half uur dat hij tegen de kont aanschiet op de voet van die speler. Ja. En hij zal er maar in vliegen, want ik ben echt een fan ook geworden van Eagles. Maar hij zal er maar in vliegen, want het gaat wel om miljoenen. En dan denk ik ook, doe dat nou niet. Je weet, met Antman... En ze hebben de verkeerde gehad, Ajax, denk ik. Ze hadden die spits moeten nemen. Die horen echt vast. Maar waarom op deze manier? Ja, ik bedoel, Precies. het is- Ja, Zo Willem II wil, denk ik mis. Die schermt in ja. Almere City. Dus eigenlijk zitten we hier om tafeltje. Al die keepers, jongens, kappen met die handel. Ik vind een toch hype. het nou net. Ik Het vind is een hype. de gedachte erachter is Nee, maar- natuurlijk ja. wel logisch en wel goed. Alleen je moet het ook uitvieren kennen. En ik vreeg me wel af, maar misschien wist je dat. Is dit echt opdracht van Robin Veldman? Of is dit nog de erfenis is maar van Robin van Persie? Nou ja, maar die vraag gie ik naar Oudin, naar Andries Noppert. Ja, heel toevallig. Dit wist even jij naar het antwoord van Andries Noppert. Ja, nou, dan bloei je proberen en dan bloei je ziekje naar de liedse oplossing. Terwijl je daar wat meer variatie met de ziekje. Dat hebben we gewoon aan het goed genoeg. En daar ben je zelf ook debutant. Alleen dan moet je jezelf misschien makkelijker maken. En dan moet je misschien wel meer aan jezelf denken. Maar waarom doet dat dan net? Want het liep het nou wel dat je hem hersenspoel binnen trog Robin van Persie. Nee, dat wil ik absoluut niet zeggen. Alleen, daar moet gewoon meer variatie in zitten. En dat is het gewoon net. Dus dat is iets waar we moeten werken. Wat ik beter moet. Dus dat is heel simpel. Dus dat is goed zien. Wat Ja. wel ek bij is dat Jervin natuurlijk geen kapstokspits had. Waar je makkelijk een bal op voortlezen kennen. Nee, dan nou is die Dimitri Salic in de punt van de oorval. Hij kreeg in de vakkaart Boppe, Lukovic en Nicolescu. Ja, ik vond het wel fijn dat hij in de spits stond. Want ik vind de spits. Rallies. Ja. Ja. Nou ja, en net op de linkerkant bedoel Nee, je. Zie ik wel eens op de linkerkant. Ja, zie ik wel eens op de Ja, goed, ze woeren eigenlijk, want dat verdedigingscentrum van FC Utrecht is redelijk traag. En Lukovic en Nicolescu, die willen de bal graag in de voeten hebben. Ja. En hij moest een beetje die romte daar achter het centrale verdedigingsduo bespelen. Maar ja, goed, het was pijnlijk duidelijk dat Jereveen gewoon, komende simmer, de absolute topprioriteit had onder een spits. Tagaliek just dat het plan dus wil werken. Want de kansen die Jervin creëerde, Kamek daar staan. In de romte achter de laatste linie. Via Sebaoui, via Smans 2 keer. Ja. Dus ze kregen de spelers wel in de positie. Alleen misschien krijg net de goeie. Ja, nou is trouwens, dat is wel grappig, de competitie in Noorwegen is krek begonnen, hè? De allereerste wedstrijd is krek begonnen. En Arun Winter maakt Daniel Karlsbak, die maakt de oerstap van Jereveen naar Sarpsborg. En Sarpsborg kwam dus dit weekend voor het eerst in actie. Tjim Molde. Nee toch? Ze moesten uit Tjim Molde. En Molde verleer van Sarpsborg, maar 0-2. Nee toch? En waar scoren de 2 keer? Nee. Ik ken hem echt invullen. Dat, Serieus? Daniel Karlsbak. Dat meen je? Dat is toch net al jongen? Maar wij hebben altijd zijn, die had alle voorwaarden. Ja. Ja, ik vond het ook een goeie. Nee, dat ken je niet, Johan. Echt? Nee, toch? We hebben hem wel eens opperen, want Cambuur zocht natuurlijk een spits in de winterstop. Van waarom kan Cambuur hem net hieren van Jereveen? Dat zou een win-win opsmieten kennen. Maar goed, als Safir is het net kaam. Wie net realistisch. Maar ja, het is wel bijzonder dat hij dan daar in één keer beginnen te scoren. Niveau is ook anders, hè? Laten we dat voorop stellen. Dat zeker, dat zeker. Ja. Maar ben er nog primeurs, Andor? Hoe spitsen sprutsen? Als het een primeur was, dan hebben we er nog wel in. Klokje loopt, hoor. Ja, klokje loopt weer. Dus we moeten wat spanning opbouwen. Primeur. Nou, Johan, begin op zitten. Cambuur heeft natuurlijk meerdere spitsen. Tony Rulke, zo in de spits kennen. De noemer 1, Jerry Hilteman is nog spits. Kent trouwens nog in 90 minuten. En we gaan natuurlijk Jonathan Afolabi. Het Pineholle dossier. Ja. Hij wie onder het warm erin, Oranje Vreed. Oei. Om in te vallen. Koen je naar Gilles Pees en dat verloren? Nee. Vrij gauw kreeg de technische sterf het signaal. Nee, het wordt hem toch Joert net.
Dus altijd on Henk de Jong leidt. En ja, dat is de trainer, die is de baas. Speelt het Afolabi dit seizoen net meer bij Cambuur. Want het is een Strik je erom? een bed zonder Het eind. is klaar. Het is klaar? De trainer zegt... Ik het jou is klaar. Henk de Jong volledig gelijk. Kom op, zeg. Maar ik vreeg je, en daar zult misschien aan denken, je verneemt wel aan alles dat de invloed van Henk de Jong binnen Cambuur een beetje aanneemt. Hoe is dat? Dus ik vreeg me wel, want hij kan wel zeggen van ik maak geen broek van hem, maar als zijn baas, Lars Lamboy, zei de mast hem gewoon broeken, ja, dan moet die Afolabi gewoon op de bank zetten. Ja, oké, maar Henk bepaalt natuurlijk wat Henk bepaalt toch de opstelling. Lamboy toch niet? Nee, dat klopt. Maar goed, die heeft er wel een visie op en die heeft er wel, die kan wat zien. Henk zeggen van, nou, ik vind dat ze hem wel mij niet meer mast. Ja, hierin ben Als 19e. Oh nee, je mag maar 18 op. Nou, dan neemt hij maar als nummer 19 mee. Ja. Tegenwoordig mag je 23 mee, Johan. Dus, Verdorie. Dat is Maar wel Johan- helemaal, jongen. Veldspelers. Johan, want daar heeft H-trainer West, daar heeft trainer West bij Cambuur. Daar is dat zo lang mooi. Daar heeft haast 400 wedstrijden spelen bij Cambuur. Daar heeft Jan steeds meer. Bruin ontdekt. Daar heeft Narty ontdekt. Mickey van der Ven. Mickey van der Ven heeft Ja. ook bij Tottenham Hotspur gekregen. zorgdrager komt eraan. Ja, maar Ja. van deze Afolabi. Daar heeft ik jarenlang scout West bij Heerenveen, bij Cambuur. Sorry. Oh, pas op. Ja, sorry. Van, wat, is er iets waarvan Stosjenk is van ja, die Afolabi, die kan wel wat? Ja, ik vind het wel een beetje een kapstokspits. Als hij fit is, hij is sterk, hij is fysiek, hij is redelijk snel. Ja, maar als je niet fit bent, laat je nooit zien wat je waard bent. En dat snap ik ook wel. Ik snap ook niet dat ze iemand zo zwaar geblesseerd halen dan. Nee. Waar je het hele jaar niks aan hebt. Het medisch dossier En was misschien is het voordeel geweest dat hij zich daarom heel goed ontwikkelt, is onze Balkie. Ja, Balk, ik vind 16 het doelpunten, fantastisch. Ik vind het geweldig. Wat een kereltje. Hij is die weer op een goede plak, hè? Ja, dat is ook kwaliteit. hè. We kennen hem vanuit... Goed waarom, just. Hij reageerde heel alert, hè? Ja. Maar er moest nog een sprintje aan te pas komen en een geplaatste sliding. En hij deed het perfect. Dus eigenlijk is dat de verdienste van Afolabi. Dat het Balk zo goed doet. Ja. Nee, maar weet je, ik ben ook wel gecharmeerd van Balk. Hè, wat hij vorig jaar gedaan heeft. En Henk heeft ook gelijk. Dat kan niet. Als aanvaller 12 kaarten. Ik heb 1 jaar als verdediger 8 gele kaarten gehad. Maar er zaten een paar van Kwerk bij. Ja, maar hij maakte eigenlijk de gekste overtredingen. Slidings op de aanvaller. middenlijn. Ja. Kijk, maar ik ben heel gecharmeerd van de jongen. Moet je eens kijken hoeveel energie hij in de net wedstrijd Dat is gooit. echt fantastisch. En hij laat daardoor anderen beter voetballen. Want hij is wel in dienst van. En hij begint nou ook te scoren. Ik vind het geweldig. Hij kreeg ik een prijs, toch? Ja, Ja. de topscorer van de tweede periode. Ja. Ja, mooi kereltje. Zo is het. Vind ik. Mooi jochie. Ik vind Mooi trouwens, is een hondje. Hilterman is ik wel een Cambuur-spits. Want als die begint te sprinten, dat shut er net uit. Nee. Zo Nee. bonkig Beetje en hoekerig, ja. hoekerig, ja. Maar hoe hij die bal dan wel weer bindt, zit, ja, je short. Dat is wel knap. Het is een Maar hij- echte spits. Maar hij heeft ook kwaliteit. En dat heeft hij overal wel bewezen. Hè? Nou, eigenlijk. Hilterman. Maar ja, dat is ik weer in. We zitten nou in april haast. Hij is nog net fit. Nee. Dan stinkt Nee. van ja. Dus stel je voor dat hij echt weer fit wordt. Ja, Dat dan die niet een mooie te goed voor maar Cambuur. fit Ja, dan dan past hij wel in de manier van voetballen van Cambuur. Ja, dat maar denk ik wel. is hij alweer weg, jongens? Zit hij alweer in Bielefeld? Ja, want bij Arminia Bielefeld betalen ze heel goed. Dat kan Cambuur net onttippen. Nee, Dus, dat is zo. Maar Ja. goed. Johan, hast du dus nog voetbals gewonnen? Ja. Ja? Ja. Heeft ik nog wel eens zongen? Nee. Nooit meer? Ga ik niet meer doen. Nee? Ik heb net 2 nieuwe heupen. Ik heb al een fiets met brede banden gekocht. Dat ik niet zo gauw meer val. Ik kom erop, want Vlien Wieke, wie de wedstrijdteam is van Heerenveen, de helden van SC Heerenveen. En al die spelers waren uitnoegen, onder andere ik Afonso Alves. En die kwam dus van Belo Horizonte naar Rio de Janeiro. En dan vleende met KLM van Rio de Janeiro naar Schiphol. En toen kwam hij aan en wie er een koffer kwijt. De koffer van Afonso Alves, wie Porter, maar is hij voetbals gewonnen. Dus hij belt maar Heerenveen in paniek. We hebben in de voetbals gewonnen van Afonso Alves. De Osco er helemaal net mooi van. Wat die nou blikken, de wasvrouw, die zei volgens mij steen je nog wel ergens meerdere voetbals gewonnen van spelers die te lang je net meer voetballen. Dus zij Sjen, ziekje, en daar stien ze nog. De voetbals gewonnen van Afonso Alves, maar de namen erop. En hij had dus de orders gewonnen van Doe de Stiers. Ieder oude sneur en ek weer rond. Nou ja, is toch een mooi verhaal. dat is waarom die vrij trap hier. Ja, dat is ik Ja, die zo. hier wel een beetje naast. Hè? Ja. Zo is het. En nog een vraagje, Johan. Ja. Bist ook bijgelovig? Of wie is er bijgelovig? Ja? Ja? Wat is eerst? dan? Ja? Die eerst. Zaterdagavond, alles. Oh jee, komt nou... Maar dit wordt van Jannie? Ja, dat mag van Jannie. Oké.
Ik weet waar jij op doelt, maar ik pakte een krant. Oh, een krant. De Leeuw had een krant en daar zet ik mijn voetbalschoenen op. En dan maakte ze eerst schoon en dan ging ik ze poetsen. En dan helemaal in het vet. Onderbroekje erin, standaard onderbroekje. En dan de volgorde in mijn voetbaltas. Maar waarom het onderbroekje? Ja, nou ja, die had ik onder mijn gewone voetbalbroek. Als ik die vergat, dan begint alles zo te Dat zwabberen. kan ook niet. Nee. Dan begint alles zo te zwabberen onder de broek. Ja, dat kan niet. Nee. Dus Maar mooiste- elke snuntejoen. Ja, voor de wedstrijd. altijd. Kijk, vroeger deed mijn moeder dat wel. Maar Jannie zei van, ik ga voor jou je voetbaltas niet inpakken. Dat doe je zelf maar. Want als ik wat vergeet, krijg ik op een kloot Als van jou. hij het onderbroekje er hebben in Nee, deed. ja, nou bedoel ik. Nee, ik vind dat je moet het zelf inpakken, vind ik gewoon. Ja. Overigens, Ja. Daar is een onderbroekje ook gewoon. hij wou nog ergens op terugkomen, hè? Ja, zeker. Oeh, de beste trainer. Beste trainer. Maar Henk ik de denk Jong. dat ik wel weet wie hij noemt. Ja. Nou, Weet Dit in je, onderbuiksprekken, Geert. zeg het eens. Ik denk de schoonvader van Fouke Boy. Juist. Nol eruit. Nol de Ruiter. Ja, en waarom? Weet je, je bent 18 jaar en Nol, ik heb het verhaal wel eens verteld. Eigenlijk kwam ik heel snel bij die eerste, onder de Aten Bauma. Hè? Met zijn sterrenbeelden. Zeker, horoscopen. Ja, Geen twee leeuwen in de spits. Als ik leeuw was geweest, had ik niet gespeeld. Want André Rosenberg junior was al leeuw. Dus ik werd een stier en die stieren mogen er wel in. Maar goed. En daarna ben ik redelijk geblesseerd geweest. En we speelden een wedstrijd. En toen zei Nol de Ruiter op een zaterdagmorgen moesten we tegen Veendam 2. Hij zei, wie is het die dikke met dat lange haar en dat roze haarbandje? Dat was jij. Ja. Dat is de Ja, en toen heeft hij mij echt, letterlijk en figuurlijk, hij heeft mij achter de broek aangezeten. Dat ik gewoon 6, 7 kilo af moest vallen. Nou, toen zat ik rond de 82 kilo weer. En nou ja, qua bouw mag dat. Ik had geen vetpercentage, die was minder dan 5, dus dat is hartstikke goed. En toen zei Nol ooit eens tegen mij, nu krijg je gewoon 6 wedstrijden de kans van mij. Of verlies ik ook, 4 wedstrijden, sorry. 4, ja. En hij zegt, of verlies ik ook 4 keer door jou, gaan we evalueren. En dan is het klaar. Nou, ik ben er eigenlijk nooit weer uit geweest. En dat bedoel ik ook, want hij is de trainer die mij eigenlijk de kans heeft gegeven om toch betaald voetbal te gaan spelen. Ja. Ze had ook kunnen zeggen, van, je vertrekt maar. Overigens, in dit verband ik nog even vertellen dat Cambuur voor Johan de tweede keuze was. Want hij moest en hij zou naar de Go Ahead Eagles. Goeie voetbalschool, Ja. prima club. Zeker. En dat ging eerst niet door. En toen kwam hij later terug en toen werd hij afgetest door een trainer die wij heel goed kennen. En dat is? Althans zijn zoon, Hans Kraai. Hans Kraai. Hans Kraai. Senior. Ja. Oh. En die Hikke senior die zei, verdedigers genoeg, opzouten. Ik was met 6 nieuwe jongens. En, en Van Brussel, die zei tegen mij, die bij Heerenveen hoofdtrainer geweest is. Hij zei, we nemen hem. En toen zei hij van, nee, ik heb genoeg verdedigd. Maar trouwens, sorry Johan, Zwaar teleurgesteld. ik moet die onderbreken. Ja. Want Nee. het is er 4. Ja, daar is hij weer. Nee, wel. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is de vraag. Waar hing het er onder de telefoon? Dat is een spultje, Johan. Wij moeten nou rieden en er wordt alleen nog antwoord jou maar ja of maar nee. En wij moeten nou een vraag stellen en dan moeten wij erachter zitten komen van waar hing het er onder de telefoon? Zal ik oortrapen, jongens, Ja, bij de traditionele vraag? Trap maar op. Ben jou een man? Oh nee, ben jou een vrouw? Ben jou een vrouw? Nee, hij is geen vrouw. Oké. Nou, Johan, stel maar een vraag. Werk je een vrouw? Verbonden met het voetbal. Ja, het is een voetballer. Andor, ja, dat is hem zelf Ik heb het regelen. regeld, dus ik onthoud mij van vragen. Dat wist het al. Dat wist wist het het al, al. Oh ja, oké. Ben je een actieve voetballer? Ja, oké. Ben je een voetballer of keeper? Dat is geen ja of nee vraag. Nee. Ben je keeper? Ben je keeper? Oh, Oh, goede vraag. dat is een goede vraag. Hij is een keeper. Nou, Johan, Hij is keeper. hij is keeper. Amateurvoetbal? Nee, Nee, dat is wel wat denigrerend door dit niveau. Het is het, misschien een wat leger niveau als bij u, maar... Is het onze grote vriend, de keepertrainer van Sleert, Jan de Boer? wat? Ja? Ja, ja. Is dit Jan de Boer? Ja, klopt. Hé Jan, ja, want je, bij voetbal, er zit toch ergens in Scandinavië? Ja, Noorwegen. Noorwegen. zit er. Noorwegen. Hoe spreken we dat uit, Jan, die club van je?
Brune, als het goed is. Maar mijn Noors is nog heel matig, dus ik hoop dat ik het goed uitspreek. Brune. Brune. Oké. Ja, die weer bij VVV. Ja, zeker. En toen mocht hij weg. Nou, dat Ja. was niet leuk. Ja, want hoe wie dat, Jan? Dat begon het seizoen als eerste keeper. En toen ineens wie die verrekte Delano van Kooijden weg. Ja, toen een beetje een wisselend jaar gehad. En ik merkte eigenlijk na vorig jaar al dat het de liefde een beetje over was. En toen kreeg ik de kans om in de winter naar het hoogste niveau in Noorwegen te gaan. Dus ja. Ja, want ik vertelde niet correct, Jan, Ja. dat de competitiecrack weer niet aanzet is bij Jimmy Noorwegen. Want ja, Daniel Kalsbak, notabene, die heeft Molde ondergedompeld in rouw met 2 doelpunten. Maar hoe heet je met die? Wij hebben 1-0 verloren tegen Bodo Glimt. Bodo Glimt. Oh, ja. dat is ook een lekkere club. Ja. Ja. Oh, Je moest thuis, hoop ik, hè? bij Twente alles. Ja. Ja, moesten thuis, ja. Want Jan die, is natuurlijk keeper, eerste keeper bij Brune. Brune. Tim Beu de Glimt, of weet ik hoe je dat zegt. Beudel. Maar als je maar 1-0 verliezen Ja. en je wordt als keeper man of the match. Oh. Had je dan een goede wedstrijd, hoor? Ja, ik had een prima eerste wedstrijd. Nog een penalty gepakt in de 60e minuut op 0-1. Dus was op zich persoonlijk een goed begin. En we hadden ook nog kansen om te winnen. Dus voor de ploeg geeft het wel veel vertrouwen. Zeker. Wat is de doelstelling van je ploeg? Brune. Ze zijn vorig jaar gepromoveerd. Oké. Het is een beetje een club in opbouw. Het is de oude club van Haaland. Dus ik denk, het zal een beetje beginnen met handhaven. En dan een beetje kijken hoe het seizoen vordert. Ja, maar dit is dus een nederlaag, mooi perspectief. Dat was een mooi seizoentje. Ja, toch? Met je Bodo Glimt. Ja, mooi. Ja, zeker. Maar ja, de prangende vraag, Jan, is nou wel... Waar is nou de keeperstrainer van Sleert? Ja, die zitten nu zonder. Dus ik hoop dat ik ze goed heb achtergelaten. Dat ze het zelf Vond kunnen- Jan altijd een aardig kunnen goede oplossen. keeper. Ja, Groningen jeugd staat ook in mijn portefeuille. Ja. En ik heb Jan wel vaak zien keeper. En ik was wel heel gecharmeerd. Dat heeft net helle. Nee, maar ja, goed, Ja, het Mickey van de dat ligt aan Cambuur. Ik heb hem Mickey wel van der Ven ik doorgegeven. het helle. Ja? Nee. Dat ligt aan Cambuur. Ik Ja, vond Jan had alles wel. Goede lengte, goede trap. Ja, hoor. Ja, top. Ah. Mooi om te horen. Jan, Ja, hoor, ja. dan moeten we toch echt een beetje kritisch wezen. Hadden we bij VVV, daar wist ik net altijd lekker stabiel. Laat ik het zo zeggen. Nee, zeker. Ik denk eerste half jaar, vorig jaar redelijk gegaan. En Ja. toen was ik er niet mee eens dat ik eraf ging. En toen begon ik afgelopen jaar weer. En toen merkte ik al dat de krediet was niet hoog. En daar ook te wisselvallig gepresteerd eigenlijk. Ja. En dus ja, toen was het, wat ik al net al zei, de beste oplossing om gewoon voor iets anders te gaan. Ze zeggen wel eens van een keeper is een eenling. Als die een fout maakt is het meteen dodelijk. Hè? Iedere spits kan of een middenvelder mag ergens op het veld een balverlies leiden. Ja, Maar Jan mag dat niet. Maar ja. bij Bikkelhut in, dan had hij maar geen keeper moeten worden. Ja, maar goed, hij pakt ze ook wel. Hè? Hij mag ook handen en voeten gebruiken. Dus het komt hem wel soms wel goed uit als keeper te zijn. Maar Jan, hoe sjost nou deze stap, Jan, naar Noorwegen? Is het een soort van tussenstap? Komt er ooit weer om naar Nederland, naar de Eredivisie? Ja, ik hoop het. Ik heb daar niet per se nu al echt een heel plan voor me. Het is gewoon fijn dat ik nu kan voetballen. Anders zei je een lager niveau. Ik denk als je de Europa League nu ziet, dat het natuurlijk de top Eredivisie is minder. Maar het is een redelijk sterke competitie aan het worden. Ik denk op dit moment wel de sterkste in Scandinavië. Dus het is ook gewoon een mooie kans om je in de picture te spelen bij veel competities. Dus ja, vanaf nu ik kijk gewoon van week tot week gewoon lekker voetballen. En dan Geef je ook wat rust, denk ik. Ja. Hè? Ja, even ergens anders. Ja, zeker. Wat ik zei, Jan, ik zei het omdat Arjen het correct zei. Want toen we Kalsbak hier, van dat het een lege niveau weer. Maar als het juist dat is van VVV, nou die staan nog 15e ook in de KKD, naar het hoogste Noorse niveau gaan. Dus dat is toch een mooie stap vooruit. Ja, zeker. Voor mij is het echt gewoon een goede stap geweest. En we hebben een hele fanatieke keeperstrainer, wat ik jou ook stuurde vanochtend. Vrije dagen doet hij niet aan. Dus bijna na elke wedstrijd gaan we gewoon 1,5 uur het veld op. Dus dat is alleen maar goed. We zijn heel erg bezig. Heel veel jonge jongens hebben we. En ook een oud teamgenoot van mij uit Groningen voetbalt hier nu. Dus Nou ja, goed, het heeft wel vertuten die Jan, want dan is gelijk man van de wedstrijd worden. En ja, Jan, dit mag ik even nu lezen. Want wat krijgt je bij Brune als de man of the match was? Ja. Dan krijg je 120 eieren.
Pardon? Eieren? Ja. Eieren. Ja, ik krijg eieren. Bert van de Brink? Nee, niet van die. Deze wel verstand van voetbal. Oké, 120 Geweldig. eieren. Oh, die... Ik heb ervan gehoord. Ik zei, heb je de eieren al op? Nee, ik heb er 119 over. Ik vond hem wel een icon. Ze hadden alle jaar op voor de volgende wedstrijd, ja, heer. Ja. Ja, Ik kreeg mooi, dus een appje van een Griekse teamgenoot van Venlo van vorig jaar... dat ook op de Griekse voetbalsites rondgaat over de eieren en de... Ja, want dus dan mag je poseren. Weet je wel. Dan zie je altijd van die foto's met van die bokalen en Remco Balk met skilt. En hij zit er bij een pallet, maar Ja, oh, die ja. zit er bij jou en dozen bij Heerlijk, geweldig, geweldig. Nou, mooi Jan. Geniet van je eieren. Vanavond maar weer een omelet. En heel veel succes. Ja, heel veel succes, Jan. Succes, Jan. Dank jullie wel. Oké. Ja, mooie mystery guest. Toch, Ja, Johan? mooi. Ja, mystery Ja, guest. mooi, ja. Ik kneep hem wel even, want ik hier dat dus van de morgen regeld. En toen zag ik niet in iedereen van de morgen op uw website een artikel staan. Maar ja, Jan de Boer krijgt bijzondere prijs als man of the match. Ik dacht, oh nee, als je hem dat, dan weet je met Samma natuurlijk. Nou ja, ik hier net zo, maar Geert hier misschien zo. Nee, ik heb Dan het is het zo. ook- nou, maar dan is het... Nee. De onderbuik, hè? De onderbuik. Onderbuik. Mijn flinterscherpe intuïtie, jongens. Jongens, Zo. ik heb een paar joggersvragen. Die ben binnenkomen. En de eerste, die is eigenlijk van Jem Olletrijen. En dat gaat over de kippenkeizer uit Barneveld. Wie in de uitlittings van Henk de Jong in het interview met ESPN over Bert van der Brink terjochten? Nou, dat moet zo wezen. Ik vond het net handig, leer ik het zo zeggen. Net handig. Nee. Kijk eens dat ik het een schandalig vind hoe Bert van der Brink hem profileert op de Facebook-side van Cambuur. Liek het nergens op. Vond ik het net handig van Henk om hier in de IEP Beer voor de microfoon en camera van ESPN op. Maar hij kijkt de vragen doen van de Ik zeg ESPN-journalist. ik helemaal niks hoor. Ik hou me bezig met voetbal. Klaar. Misschien is er ook wel een druppeltje geweest, hè? Dat kan ook, hè? Maar ik vind ook, kunnen. schoenmaker blijft bij je leest. Ja. En Henk is de coach. Hij is verantwoordelijk voor het voetbal. Klaar. En dan vind ik ook dat Van der Brink zich daar niet mee moet bemoeien. Nee, dat ben ik en ook ik eens. vind het heel terecht dat Henk nu ook eens een keer zegt van... Tot Nee, hier nee, en niet maar verder. niet verder. Hij is de coach, hè? En Henk... Zie spelers weer omvallen. Ja, maar dat bedoel ik. Ja, en maar- als iemand nou... Hij beschermt zijn spelers ook. Maar je moet niet... En weet je antwoord... Toch. Door te winnen van de Graafschap. Ja. Goeie pot. Met dank aan voetbal. een van die oudere spelers Ja, die die tonnen ook. betaald krijgt. Ja. Volgens, Ja, oké. Ja, Maar goed, misschien bedoelt Maar- Geert ook wel van, want dit is Bert van der Brink had al je certificaten gekocht, had ik nog een lening van 1 miljoen. Hoeveel miljoen had hij erin stutsen, jongens? Meer dan strijden. Meer dan 3 miljoen. Ja, het is maar wel de zal die sponsor. daardoor dan Het is wel de weggaan? sponsor die het 4 nee, wordt het meeste maar betellen. Nee, maar Hij jongens, gaat er niet nee, om maar weg, denk ik. Je moet er zorgen dat je net in deze spiraal terechtkomt. Nee, Zie, dat ben ik met je eens. wij zeiken Bert van der Brink verloren. Dat moet Henk de Jong gerust en ons wel laten. Dat komt helemaal goed. Ja. En van, hij moet zeggen Ja, van, goed. we Weet je, voetballen. ja. Klaar. Ik snap het ook wel. Dat wordt inderdaad... Als het Als nou mens snap ik het altijd wel, één ja. keer gebeurt. Tuurlijk. Maar dat is nou de tweede keer. Zijn spelers weer omvallen. Ja. Je kan je wel afvegen als Henk de Jong het hierondal goed of toek verworden had. Ja. Maar ja, Maar dat Henk is is ook een woordpiek. Die zei hoe het in hem opkomt. En die zei hoe het is. Wat het toek is, kun je afvegen. Maar ik begreep het wel. Maar Ja. kippenvanger is toch net echt een skeldwoord? Nee, maar een klein beetje denigrerend. Wie deed dat? Jullie? Dat is ongeveer, nee, maar dat leidt ongeveer op het niveau van laminaatlegger, zal ik maar zeggen. Nou, dat doe ik echt nooit van. Dat doe ik jou echt nooit van. Nou goed, dus het wie misschien... Maar maakt niet, ik snap hem menselijk gezien, snap ik hem wel. En dan zal ik iets van bloed in vloeien. Maar Het is ook actie-reactie. Ik denk dat Van der Brink hem hier net zo druk om uit te zoeken. Ik heb trouwens denk het ook. begrepen, ik heb begrepen, Henk hoegde net op het matje te komen. En er had wel een telefoontje west richting Bert van der Brink. Vanuit Vanuit Henk. directieniveau. Oh, directie. Oké. Oké, met de dan nog mededeling- ja, oké, nou, doe maar. met de mededeling van... Niet meer doen. Niet meer doen, Ja, dat neem ik gewoon. Ja. Door op Facebook. Is er nog wat positiefs te melden over SC Heerenveen? Is een vraag. Nou ja, goed. Ja, Jazeker. Ze Ja, hebben toch? een fantastische trainer ontrokken. En ze hebben toch in de eerste helft FC Utrecht op je beste mogelijkheden En ik gekregen. wilde wel even op injekje. Ja. Want Oh, dat heb jee. ik hier liggen, Harry de Boer. 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen-Willem II. Ja. Oh, dat is toch vreed al? En dat is komende vreed. Ja. Nou, dan mag ze weer op die het versturen. Dat zal weer een tour worden. Ik weet net wat de vraag is. Die heeft al waarschijnlijk. Ja, want ik zeg je altijd maar zo van... Vreed winnen van Willem II, Heerenveen en je bent veilig. Ja. Definitief. Bij Willem II... Shane Nunnally had Joert jaren kregen dat er geen plak meer voor hem is. Nee. Want zijn contract werd net verlengd. Kunnen we Aas nog even op teruggingen? Shane Nunnally, is dat misschien wat voor Cambuur? Vreeg ik Aas nog aan Johan. Ja. Maar Shane Nunnally, de orde club van Shane Nunnally is... Willem Ja, II. Willem II. Ja. Nou jongens, de cirkel is weer rond. En de vraag is eigenlijk, hoe je het stadion van Willem II?
Nou, daar komt hij. Koning Boudewijn. Dat mag ik niet zeggen. Is dat de prijs? Wil jij naar Heerenveen, Willem II? Nee, ik ga naar Emmen. Ik ga weer terug naar mijn geboortedorp. En Cambuur. Emmen Cambuur. En Cambuur is ook leuk. Ga je ook heen? Ja. Oké. Oké, maar dat geldt terzijde. Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. We moeten weer wat voor het Jan. 2 kaarten voor de wedstrijd Sportclub Heerenveen tegen Willem II. En dat is een wedstrijd die worst al net missen. Want Nee. het wordt de allereerste oorwinning van Sportclub Heerenveen onder de nieuwe trainer. Daar wil je bij wezen. Dus vertel mij, wat is de naam van het stadion van Willem II? Stuur het antwoord naar sport@omroepfriesland.nl. Telefoonnummers, vergeet het maar, adres eronder. Het komt al je goed. En Arjen het belooft, hij stuurt deze kaarten op tijd voort. Zeker. Absoluut, dankjewel. Maar het was Koning Boude. Nee, dat klopt weer Koning niet. Boudewijn. Dan, ik heb nog één Dat staat joggersvraag. in België, dat staat in Brussel, het Koning Boudewijnstadion. Nog één joggersvraag. Ja, vergeet. Hast u nog vakantietips over Italië? Ja! Nou, dan Ja. wordt het een XXL-podcast. Ik wil zeggen, onze goede vriend en oud-Cambuur-trainer Leo Beenhakker zou zeggen, Habentje stonden. Hamtje doen. Ja. Maar neem eens in, wat is het mooiste plakje? Waar mat je hinnen? Ja, als naar Italië is en het allermooiste, dan zeg ik, kies voor Toscane. Toscane. Het heuvelachtige. Ja, schitterend. San Gimignano, Bijvoorbeeld. Siena, Ja, Florence. Siena, Florence, Nou goed. Ja. Volterra. Ja, prachtig. Oké, Maar- lekker naar Toscane. Dat wordt pas september, toch? September. Ja, aan zijn eerste ergens oorzin. Ja, ik ga eerst ik ga naar Portugal. Portugal, natuurlijk. Wat moet je net missen van Portugal? Nee, dan hebben ze je einde stoende. Jongens, dan gaan we nog even naar Mark Diemers. Want wat voel u eens op? Mark Diemers, die spelen mij een oorrechtnummer. Ja, hij speelde het hele seizoen met Tolve. En toen was hij op een training, dacht ik al. Hij kwam op een gegeven moment naar de zijkant, de bidon wat wetter erin. Ik denk, hunsje nou op zijn broekje dat icoontje het zien. En een dag later het wedstrijdformulier. Nummer 10, Mark Diemers. En dat vindt hij fijn? Nou ja, je mas maar jaren. Of ik dat Even fijn hier. vind. Even jaren. Begin van het seizoen heb ik daar al om gevraagd. Maar toen wilde de club daar nu niet aan. Ook vanwege respect voor verder. En daar heb ik ook respect voor. Dus dat is ook prima. Dus in de winter heb ik het nog een keer geprobeerd. Dat was eigenlijk nog steeds het antwoord dat ze het me heel graag wilden geven. Maar en ze ook vinden dat ik dat verdien. Alleen eigenlijk weer dezelfde reden. En nu gebeurde er natuurlijk wat met verder. Die teruggezet is naar het tweede. Dus nu de derde keer scheepsrecht. Ja, het nummer hoort bij mij. Ik speel bijna mijn hele carrière al met het nummer. En elke keer als ik die nummer 12 op mijn rug zat, dan werd ik toch een beetje verdrietig. Ja, ik vind het toch niet bij me passen. En dan die nummer 10, dat maakt hem helemaal af. Dus ik ben blij dat ik nummer 10 mag zijn en aanvoerder hier. Dat was ik vroeger in de jeugd ook. En dat heb ik hier nu ook geflikt. Dus dat is een mooie bekomstigheid. Ja, hij vindt het belangrijk, hè, Johan. Hij wil heel graag met zien. Hier staat ook altijd die eigen nummer. Ja. Treien of jouwer? Wat wie het? Ja, 3. 3. Ja. Altijd treien. Ja. En dat bracht er op ieder woord Ja, wie ze een beetje gelok of zo. Ja, nou ja, Je wist niet beter, hè? nee. Ik heb dat nog als trainer. Ik nummer gewoon door van 1 tot en met 11. Maar Ja. ik vind ook 3 en 4 de centrale duo. Ja, vind ik En ook. ik snap, Mark is de spelbepaler. En die speelt met 10. En 1 onder mij over, En dat is gewoon de basis. Of je nou met een Ja, jongen. achteren speelt, ja, dat Gewoon, maakt niet uit. als die jong elftal had, hè? Ja. Die doet het ook heel Ja. vaak, 1 tot 11. Ja. Ik vind het een zegen. Jongens, wat heerlijk. Ja. 2, 5, 3, 4, hup, achterop compleet. Klaar. En ik snap Mark wel. Want eigenlijk is hij ook een beetje een bepalende speler. Of hij nou op 10 speelt of op 6 met een punt erachter. Ja, Daar hij, heeft Mark hij in de komt jeugd. dat wel. Daar heeft hem in de jeugd ik nog wel spelen, Sjoerd, denk ik. Of niet? Ja, ik kan ook goed met Mark. Hij komt ook altijd wel even bij me op een training handgeven. Hoe is het? Ja. Fijne vent. Ja, even een Is quizvraagje. die ouder? Even een quizvraagje. Ja. Altijd leuk, quizvraagje. Zeker. WK 78. Welke speler van de Argentijnse selectie speelt maar recht nummer 1? Ja. Andor, dit mag je weten. Sjug ik even naar de 103 jaar ervaring aan tafel. Ja, ik zit er bij. Gossie mijne. Recht nummer 1. Het was niet de keeper. Het wie net de keeper. Nee. Ja, Want ja, dat was voorspelbaar. is het te makkelijk. Nee, het wie Ja. toen nog, op het WK bij Argentinië, hanteerden ze alfabetische volgorde. Dus het wie Osvaldo Ardiles. Maar goed, dat geheel terzijde. Dan, we zitten haast op een uur. Hè? Oh, Meester. ja, Nou, ik wil nog mag één ding weten vandaag. Van Verder de Jong is er, want we hadden niet correct, dus ik Mark Diemers, die zei ze van, hij is weer omzet naar de tweede selectie. Nou, dat hier wij verleden week al melden. Ja. Kist nog wat meer zeggen? Wat heeft de club eigenlijk zijn?
Ja, de club heeft gecommuniceerd dat verder de Jong voortwol. En dat ze alleen nog spelers broeken willen in de eindfase van het seizoen die het graag willen. Maar dat is een drogreden? Dat is natuurlijk een statement voor de bühne. Want er is wat gebeurd. Wat we vorige week ook al zijn hadden. Daardoor had Cambuur die maatregel naam. Maar ja, Cambuur wil hem kwijt. Hij wil zelf voort. Hij heeft nog een iercontract. Dus ze willen dat op een chique manier oplossen. Zonder dat hem of de club skeer onrekenen we. En dus maatje wij net bekend wat hij nou krijgt die in het. Ja, ik bleef bij het standpunt van vorige week. Goed zo. Dat is dat. Ik dat in ieder geval net toch. En ik. Helder. En jij wel, Johan? Ja, ik weet niet wat er gebeurd is. En hou dat lekker binnenskamers. Ja, gaan we klaar. En dan beschadig je die jongen ook niet. Wat is er maar een jongen. Ja. Zo is Jint van hier. Ja, en dat bedoel ik ook. Hij komt vanuit de Alkmaars voetbalschool. Ja, en hij heeft daar wel laten zien dat hij goed kan voetballen. Jong Oranje nog zitten. Ja, en daarom. En doet de club ook goed. Het is Ja. klaar. En het is jammer voor hem. Klaar. Geef me iets heel oors, want ik zei niet correct. Jay Nunnally, zijn contract wordt net verlengd bij Heerenveen. Zeg dat omkom? Dat zeg ik wel ongekomen, want hij speelt haast nooit. Maar hij is rap. Hij is redelijk technisch. Ik vind het zelf misschien een beetje type Calon. Nou ja, we weten alle jaar is er Calon. Dat wie toch een sensatie. Is Jay Nunnally, is dat misschien wat voor Cambuur? Wat vies als meesterscout? Ja, dat weet ik niet of dat bij Cambuur past. Het is ook maar net hoe je gaat voetballen. Gebruik je maar echt dat hij een voorzet moet geven op een targetman. Of speel je met 3 voetballende spitsen. Hè? De rechterspits, centerspits, links. Ja, ik vind wel dat hij kwaliteiten heeft. Hij is wel snel en natuurlijk ook wel doelgericht. Handig, technisch. Ja, maar hij mist blijkbaar iets. Ja, Anders op het speel hoogste ik. niveau komt het Ja, natuurlijk wel. misschien is dit te hoog gegrepen. Hebben Joert al iets van van de Brog en Anker? Want dit mat voor hun natuurlijk wel echt een enorme klap wezen. Zij zijn toch de ontdekkers van Jay Nunnally. Het is zo'n klap dat we niks horen van de gebroeders Zankers. En dat is tamelijk ongewoon. Zeker. Ja. Jongens, we zijn daar onder overdenkingen. En Johan, je moet kiezen. En deze keer komen we er net op werverom. En we beginnen... Ja, je dacht dat je er was, Johan. Ja. Maar we zijn er nog niet. Oké, we beginnen met Andor. Jay Nunnally of Remco Balk? Remco Balk. Remco Balk, oké. Dan gaan we naar Johan. De uitleiding van Henk de Jong, Bert van der Brink. Wie het nou verstandig of onverstandig? Verstandig. Verstandig? Ja. Oké, helemaal goed. En de laatste is van Geert. Ja of nee, Geert? Komende vreed. Speelt het Robin Veldman Heerenveen definitief veilig? Ja. Ja. Mooi zo. Nijwieke, wist je wat je dan zit op deze stoel? Geen idee. Robin Veldman. Nee, Ja, de hoofdtrainer zeker. van Heerenveen. De hoofdtrainer van SC Heerenveen, gewoon te gast. Nou, Geert begint heel tot een glimpje. Ja, fijn. Maar niks te nadelen van jou, Johan, want we vonden het bijzonder leuk dat de wierst. Van de ene hoofdgast naar de andere hoofdgast. Zo is het. Ik zou zeggen, Nijwieke ben we er weer. Graag ont dan. Dag.